Het zal je maar gebeuren. Je bent slagen, maar krijg een week later een brief van Squallen met bericht dat nog net alle vakken volgen binnen. Het komt de leerlingen van de Hovenierssquallen in Ljouwert. We waren nu het evalueren en puntje op i zetten voor commentaar. En toen zagen we wat. En gelukkig hebben we het versteld voordat überhaupt de student een diplomering weer. Hoe het gebeurt, dat ben we nog goed onderzoeken. En daar kun je net gelijk nou een vinger op lezen. Dat vergt secuur onderzoek. En dat willen we ik graag zelf weten hoe het kan. Want wij willen hier natuurlijk dat nooit weer gebeuren zo op deze manier. Voor een gildig diploma hier de studenten van de mbo-opleiding zijn hem de keuzedielen volgematten. Maar die binnen net onbin troch het Noordwin. Daarom kunnen ze nou geen diploma krijgen en moeten ze in juli gewoon weer de squalbanken in. De squallen is opvallend troch de ontdekking. Ja, schrikken natuurlijk. Wij hebben zelf ik net een hele fijne week. Wij balen hier natuurlijk enorm van. Hè. Wij vinden het belangrijk dat de studenten op een succesvolle manier en binnen de tijd zijn studie rond. En wij leven ik daarin mooi. Dus ja, voor u is het ik net leuk. Maar vooral voor de studenten, daar willen we het zo goed mogelijk voor oplossen.